Een kleine groep asielzoekers zorgt voor overlast in en rondom het AZC in Middelburg. En daar heeft iedereen last van. Andere bewoners, medewerkers en omwonenden hebben echt last van deze mensen. En het doet zeker wat voor de beeldvorming en ons imago. Ja, je schaamt je diep als COA. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Hoger opgeleide buitenlanders worden met open armen ontvangen. En eerbetoon aan omgekomen motorrijden. Goedenavond. De laatste tijd zijn er opvallend meer incidenten in en rondom het asielzoekerscentrum in Middelburg dan voorgaande jaren. Van een uit de hand gelopen ruzie die tot een steekpartij leidt tot inbraken in de buurt. Het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers baalt enorm van de kleine groep overlastgevers die het imago geen goed doen. Momenteel hebben we 330 bewoners, dus we zitten nokkievol. En we hebben gemiddeld fysiek 2 à 3 incidenten per maand. Je moet je voorstellen, hier wonen 45 nationaliteiten bij elkaar. Dus dat vergt wel wat van de medewerkers om dat beheersbaar en leefbaar te houden. Het chockvol AZC en een kleine groep asielzoekers uit Noord-Afrika die vercriminaliseerd is, zorgen voor de onrust in het AZC Middelburg, volgens het COA. Meerdere partijen zijn daar de dupe van. Bewoners, medewerkers en omwonenden hebben echt last van deze mensen. En het doet zeker wat voor de beeldvorming en ons imago. Ja, je schaamt je diep als COA. De 29-jarige Kazim uit Nigeria woont nu een half jaar in het AZC in Middelburg. Ook hij zag een gewelddadig incident van dichtbij gebeuren. Most of the time we have some people when they drink, they are drunk, they want to fight with some people, they want to cause some trouble. And then the COA, they need to call police. Then police came, the police took them to their custody. So since then I don't hear anything about them anymore. De politiewagens voor de deur bij het AZC en berichtgeving over steekpartijen, ruzies of inbraken zorgen ook bij omwonenden voor onrust. De laatste tijd is het een probleem geworden doordat er mensen opgevangen moesten worden uit Noord-Afrikaanse landen die niks meer te verliezen hadden. En wat gebeurt er dan? Er zijn er 6 of 7 die verpesten het voor die honderden, die mensen die goedwillend zijn. Kijk, die Syrische vluchtelingen die daar zitten, daar horen we nooit iets over. Dat zijn gezinnen, die hebben kinderen, maar het zijn die alleenstaande jonge gasten. Veel buurtbewoners voelen zich minder veilig en hebben camera's rondom hun woning geïnstalleerd. En ook wij gaan daar eentje installeren. En dan denk ik dat bijna iedereen hier een camera heeft. Het contract met de gemeente voor de locatie aan de Laurens Stommersweg loopt tot 2025. En daar moet het ook bij blijven, vinden de meeste omwonenden. Ik denk dat het draagvlak in de buurt er bijna niet meer is. Ik denk niet dat het nog eens verlengd moet worden, want er liggen contracten dat het stopt. En ik praat erover verder met Mark van Leijden. Ja, Mark, het is een kleine groep die overlast veroorzaakt. Wat kan het COA daar eigenlijk aan doen? Nou ja, er zijn al verschillende overlastgevende asielzoekers overgeplaatst naar een zogenaamd handhavings- en toezichtlocatie elders in het land. Hier zijn namelijk de huisregels een stuk strenger dan bijvoorbeeld een gewoon AZC zoals in Middelburg. Nou, er wordt gehoopt dat op die manier de asielzoekers die meestal uit Tunesië, Algerije, Marokko komen en die overlast geven, ook weinig kans hebben op een verblijfsvergunning, dat die op die manier ook afgeschrikt worden om überhaupt asiel aan te vragen. Ja. Nu is het natuurlijk een onrustige tijd achter de rug. Hoe kan het eigenlijk dat AZC in Middelburg tot op het laatste bed bezet is? Nou, sowieso is de toestroom van vluchtelingen in Nederland erg groot. Er is overal een tekort aan ruimte. Nou, en woningtekort is een van de hoofdzaken van het tekort van die plekken. In Middelburg bijvoorbeeld verblijven 85 mensen die alle een verblijfsvergunning hebben, nu nog in het AZC. En hoe komt dat? Omdat er in Middelburg gewoon geen woning te krijgen is. Ja, en die stropen het allemaal een beetje op. Ja. Mark van Leijden, dankjewel. Vrienden hebben een eerbetoon gebracht aan Rini Witte. Hij kwam zaterdag om het leven bij een motorongeluk bij Capelle. De 23-jarige Rini stond bekend als een auto- en motorfanaat. En daarom reden zijn vrienden in bijzondere auto's en op motors. Van de Zeelandhallen, waar Rini ligt opgebaard, naar Nieuwdorp, waar de bijzondere auto van Rini zelf in de tuin van zijn moeder staat. Daar werden als eerbetoon fakkels afgestoken en bloemen neergelegd, waarna de stoet weer terugging richting Goes. Bij de Krammersluizen bij Bruinisse is een binnenvaartschip vastgelopen. Het zogenoemde koppelverband, de combinatie van een binnenvaartschip met duwbak, liep bij afgaand tij vast. De schipper had te laat in de gaten dat de duwbak vast kwam te zitten. Volgens de hulpdienst is de situatie stabiel en komt het schip vanzelf weer los.
De politieke partijen SP, SGP en de Boer-Burgerbeweging zeggen dat ze geld hebben gevonden waardoor de Westerschelde-tunnel vanaf 2025 tolvrij zou kunnen worden. De 3 partijen hebben daarvoor een voorstel ingediend. Het tolvrij maken zou moeten worden betaald uit een fonds dat de economie in de regio's moet stimuleren. Het kabinet wil de tol in 2030 afschaffen als ze rekeningrijden wil invoeren. 9 bewoners van een studentenhuis in Vlissingen kunnen voorlopig niet terug naar huis. Door een brand afgelopen nacht zijn de woningen onbewoonbaar verklaard. Bewoner Paul van Brakel woont onder de kamer waar de brand ontstond. Ik maakte me niet al te veel zorgen. Blijkbaar ben ik een nuchtere Hollander. De brand ontstond door kortsluiting in een oplader van een elektrische step. Een van de bewoners moest worden behandeld door ambulancepersoneel. Verder raakte er niemand gewond. Paul heeft vooral waterschade. Ik zat dus met de douche van de brandweer. En nu zijn er wat spullen binnen aan het drogen. Maar wasgoed. Je kan in ieder geval voor een deel nog een keer wassen. En wanneer de bewoners terug kunnen naar hun woning is nog niet bekend. De roep om hoogopgeleiden uit het buitenland wordt steeds luider. Grote bedrijven in Zeeland kampen met nijpende personeelstekorten. En buitenlandse werknemers met de juiste opleiding kunnen er zo aan de slag. Zo ook bij Douw in Terneuzen. Katarzyna Mikolajczyk werkt bij Douw. Ze is hoog opgeleid en komt oorspronkelijk uit Polen. I do have a bachelor's degree in communication and a master's degree in organization and management from Technical University in Łódź in Poland. Katarzyna werkt in Terneuzen op de afdeling Financiën. Ze brengt veel werkervaring met zich mee. I was working as a project manager dealing with open data and civil society projects. And I had my own company for 10 years doing internal communication for big companies in Poland. 5 jaar geleden kregen Katarzyna en haar man een dochter. Na het moederschapsverlof zocht het paar een nieuwe uitdaging buiten Polen. Katarzyna kon kiezen tussen een baan in Tsjechië of in Nederland. Het werd het laatste. And the weather in Poland is the same as in the Czech Republic, so we decided to go to the Netherlands. More adventurous. More adventurous, more sun, nicer bike roads and more friendly society. Haar baan bij een multicultureel bedrijf als Douw geeft Katarzyna iedere dag een nieuwe ervaring. 50 nationalities here in this building. This is a great option to learn every day and interact with people from Europe, Middle East, Africa and India. En ik praat erover verder met Ronald de Bak, projectleider van het Expat Center in Zeeland. Jullie zorgen er eigenlijk voor dat die werknemers zich hier veilig voelen. Hoeveel buitenlanders werken er eigenlijk in onze provincie en waar zoal? Ongeveer 15.000, een kleine 15.000. De grootste concentraties zijn in Goes, Terneuzen, Vlissingen en Middelburg. Ja, dit is nu werk dat dus door buitenlanders wordt gedaan. Is dat nou echt niet geschikt voor Zeeuwen zelf? Het werk kan geschikt zijn voor Zeeuwen zelf. Alleen we hebben eigenlijk onvoldoende Zeeuwen die kunnen voldoen aan de eisen die worden gesteld met de vacatures bij de bedrijven. En dat maakt eigenlijk dat er een groot tekort is op de arbeidsmarkt. Heeft voornamelijk te maken natuurlijk met een grote vervangingsvraag. Heel veel mensen stromen uit en dat betekent dat er heel weinig mensen instromen. En dat is het gat waarin we mensen vanuit het buitenland nodig hebben. Ja, dus deels de krimp en de vergrijzing die natuurlijk meespeelt. Ja, klopt. Gaat die vraag dan de komende jaren alleen nog maar meer toenemen van die internationale werknemers? Vanaf 2017 tot 2019 hebben we een gestage groei gezien van ongeveer 70%. Coronajaar was natuurlijk een stuk minder. Toen hebben we ook gezien dat mensen weer weggingen. Maar alle tekenen zijn nu aan de wand dat de vraag alleen maar zal toenemen. Ja, en in welke sectoren is de nood het hoogst? Eigenlijk in alle sectoren. Alleen als je kijkt naar de aantallen, zie je dat met name in de mosselkweek, de fruitkweek en zo, dat daar een grote vraag is. Maar het is ook in de metaal, het is in de bouw, maar ook op het administratieve vlak. Dus eigenlijk door heel de samenleving van Zeeland heen en heel het bedrijfsleven. Ja, dat is nogal een grote uitdaging. Gaat dat lukken om dan voldoende werknemers te vinden? Dat is de vraag. Het is een war op talent in Noordwest-Europa. Dus we zijn niet alleen. We zijn niet alleen in Nederland. Het is Duitsland, het is Zweden, het is België. Iedereen is op zoek naar talent. En vist in dezelfde vijzer. Dank u wel. Ja, graag gedaan. Het was ook vandaag weer een zonnige dag met weinig tot geen bewolking. Bij maximaal 25 graden en een zachte wind. En vannacht koelt het niet verder af dan 16 graden. Dus zet die ramen maar alvast open en de ventilatoren maar alvast klaar. En morgen wordt het een stuk warmer dan vandaag. Met temperaturen tussen de 26 en 31 graden. Met hier en daar wel wat sluierbewolking.
En vanwege die hoge temperaturen haalt Rijkswaterstaat het hitteprotocol uit de kast. En dat betekent dat automobilisten met pech direct naar een tankstation of parkeerplaats worden gebracht. Omdat het met deze hoge temperaturen niet fijn is om in de zon op hulp te wachten. En het protocol geldt in ieder geval voor morgen overdag en waarschijnlijk ook voor zaterdag. En daarmee zijn we aan het einde van Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie donderdagavond en graag tot morgen.